Welcome, Kreeft mensen. Oké, Kreeft mensen, het is een good month voor jullie, Kreeft mensen. Voordat ik ga het even over gaan vertellen. Heel veel van jullie Kreeft mensen overkomen een ramp. En dat is zeer positief. Heel veel van jullie Kreeft mensen hadden een problematische situatie met een ramp. Je komt daarover, je wordt succesvol, je winsten en droom is in vervulling omdat je overkomt wat een ram heb je in gekregen. Heel veel party, feestje, connection met vrienden. Heel veel van jullie gaat even vieren. Oké, dus it is time for party. Oké, dus je gaat feestje, heel veel outcome met mensen, positief. Mensen nou krijgen data en informatie en recognize de leugens en deceptiveness van een tweelingvrouw. Mensen recognize met data en informatie dat is geleverd. Een tweelingvrouw heeft dezelfde documentatie en informatie. Mensen recognize dat een tweelingvrouw heeft gelegen en bedriegen en heeft data en informatie gekregen van een boodschappen. Dat was niet voor ze. In the house of je money house, sommige van jullie hebben iets mee te maken met een contractual overeenkomst of een huwelijk met een Leo. Mensen nou recognize dat deze contract was niet gebaseerd op feiten, dat een Leo had de waarheid niet gesproken, dat jullie Kreeft en een Leo had geen contract en jullie Kreeft en een Leo fraudier en create documentatie dat was niet gebaseerd op feiten. Jullie Kreeft en een Leo is nou een heleboel probleem met een bank en financial institution. Mensen nou recognize hoeveel geld een tweelingvrouw heeft genomen. Jullie Kreeft recognize dat de tweelingvrouw heeft heel veel geld genomen en krijgt some sort of a new start for zichzelf. Mensen shut it down. Mensen recognize dat een ram have verdriet over een situatie. De situatie is dat een maakman gebruikt een ram heleboel geld om te verdienen. En hoe deze maakman deze ram gebruikt, is dat deze ram is door human smuggling in een developing country is geweest. Deze maakperson is degene dat deze ramouders of deze man betaalt om deze ram in een land te komen. Nou, wat deze maakman heeft gedaan is dat wanneer hij doet de human smuggling operation, deze mensen moeten diefstal voor hem plegen om extra geld en zo te krijgen. En ik ga het uitleggen wat deze ram heeft gedaan. Maar deze ram is nou een heleboel problemen om heleboel belastinggeld terug te betalen, omdat de maakman was achter een ram, gebruik een ram, een steenbok data en informatie, een steenbokvrouw data en informatie, om heel veel geld van de Belastingdienst te nemen om de volste benodigdheid. Mensen nou recognize hoe een tweelingvrouw had data en informatie gekregen. Mensen recognize dat iemand heeft een tweelingvrouw een steenbok data en informatie gegeven. Mensen nou recognize dat deze tweelingvrouw in het buitenland heeft gelegen en bedriegen. En nou ze recognize dat ze had documentatie en informatie van een steenbokvrouw in Nederland. Nou, deze steenbokvrouw is ziek. Deze steenbokvrouw is door een ziekte. Zoals deze steenbokvrouw was heel gezond en alles. En nou iedereen zit om te kijken. Ho, er is iets niet goed. De steenbokvrouw is opeens ziek. En mensen nou recognize dat een Kreeft en een weeskal is nou achter de ziekte van een steenbokvrouw. Is zoiets als mensen nou recognize. Deze steenbokvrouw was altijd gezond. Ze had niks daaraan. En mensen gaan recognize dat de ziekte dat de steenbokvrouw nou nou is doorgegaan, heeft mee te maken met een weeskal en een Kreeft deed iets tegen een steenbok en maakt de vrouw ziek. En mensen recognize. En het is een situatie waar die gaat even kijken als de vrouw
is dood of zo een kreef en een weeskal wordt opgepakt voor de dood van een Stenbok-vrouw. Dus het is een situatie met communicatie, e-mail en informatie die recognize dat een weeskal en een kreef is achter de ziekte van een Stenbok. En het probleem is dat de weeskal, de kreef en deze ram gebruiken de oude Stenbok-vrouw data en informatie. Oké? En ik ga het aan jullie vertellen. Als jullie niet geloven in witchcraft, de ram, de kreef en de weeskal hebben de tweeling, de oude Stenbok-vrouw, kapot gemaakt. Doordat de oude Stenbok-vrouw recognized dat de 3 mensen gebruiken haar data en informatie en ze staan daar teken op. En de 3 mensen, deze ram, omdat deze ram is illegal in de Verenigde Staten, een weeskal dat is legal in de Verenigde Staten, en een kreef, een Afrikaan. Die 3 mensen, zo dames en heren, als jullie geloven dat er is niks zwarte magie en shit, je rethink dat heleboel dingen. Maar ik zeg tegen jullie, Stenbok zijn niet mensen dat jij kent met de shit gebruikt. Stenbok is gebeurd en geruled onder Saturn. Saturn is like Saturn is the planet. When Saturn is in your birth chart, dames en heren, vergeet het. Oké? En mensen gaan nou recognize dat deze 3 mensen is achter de ziekte van een Stenbok oude vrouw, omdat ze gebruiken de Stenbok oude vrouw data. Nou, ik leg me uit. Deze ram zit in de Verenigde Staten onder de naam van deze oude Stenbok. Deze oude Stenbok werkt voor een Scorpion couple vroeger. De vrouw is teruggekomen voor corona naar Nederland. Deze little criminal ram is from a Caribisch land dat spreekt geen Engels. Oké? Dat is niet de Antillen. Geen van de Antillen land. Die land spreekt French. Oké? Of Creole. Deze little ram meisje kopieert de data en informatie van deze Stenbok-vrouw, omdat ze weet dat de Stenbok-vrouw is terug naar Nederland. Nou, voor de Stenbok-vrouw is weg van de werk, omdat deze ram works out haar position. En die Stenbok-vrouw is zo, het zegt, ik krijg alle de informatie dat ik wil, toedeledokie. Want de Stenbok-vrouw is in de Verenigde Staten onderzoek te doen aan illegal aliens en illegal mensen dat gebruiken aan mensen informatie. Nou, deze is from a land that spreekt Creole. It's a Caribisch island. Nou, deze mensen zijn illegal. 34.000 illegal mensen komen van deze land in Florida iedere dag. De West Palm Beach Police hebben geen hulp om dit te stoppen. Dus die komen in aan de boot. En as you see hoe dat gaat, het is ongelooflijk, oké? En deze meisje denkt dat ze was slim. Dus de Stenbok hebben solliciteerd naar het bedrijf. Ze ging naar het bedrijf, ze loopt binnen en deze meisje is at de front desk. En die meisje zegt, de vrouw zegt, oh, goedemiddag. En die meisje zegt, oh ja. En ze is, oh, ze heeft gelijk, je bent as mooi als wat. Dus die vrouw denkt, oké. Dus de vrouw zit daar en doet haar werk doen. Een familielid van de eigenaar komt binnen en zegt, ik heb iets aan jou te vragen. Dus de Stenbok zegt, nou ja, vertel, wat is het? Die zegt, nou, ik zie dat je hebt een hoge positie dan die meisje bij de receptie. Maar zij draagt meer dure tas dan jou. Dus die vrouw zegt, ja, ik ben een accountant, ik hou van leerjas. Ik draag 1 tas voor de hele jaar. Nou, die jongen zegt, nou, onkel Sam wil weten wat met haar te doen. Dus zij zegt, dat is de ram. Wie is onkel Sam? Wie is onkel Sam?
Hij zei, jongen, kom terug, kijk me aan. Hij zei, ja, ik dacht dat ze was in een Verenigde Staten. Ik zeg, uit mijn kantoor. Dat ze zit te lachen. Hij zei, Stenbok is nou aan het rijden naar huis. En die jongen bel op. Hoi, hoor je dat nou? Ik zei, ja, ik geloof de verhaaltje. Je echt gelooft dat ze is in de Verenigde Staten geboren. Hij zegt, nou, iedereen gelooft haar verhaaltje niet. Dus, dames en heren. Die meisje wachtte tot de Stenbokvrouw is terug naar Europa. Gebruikt de Stenbokvrouw informatie. En heeft deze maakman is degene dat zit achter illegal alien in de Verenigde Staten in te voeren. Dus deze maakman. En hij invervoert deze meisje en deze meisje heeft geen documentatie. Omdat de verhaaltje wat die meisje zegt is dat, ja, ik was geboren in de Verenigde Staten en toen ik ging naar die Caribbean Island, dat spreekt Creole, en dan kom ik terug op mijn 19. Nou, dames en heren, hallo. In Nederlands is de same verhaaltje een Nigerian geven naar haar vriend. Dus, hallo, de Stenbok nou staan op en zegt, ho, Santa Claus. Nou, ik ben goed getrekt waar ik kom. Want hetzelfde informatie dat die Nigerian vertelde Nederlandse jongen, dat ze was in Amerika geboren. Ze ging terug naar Nigeria en dan komt ze terug naar Amerika op zijn 19. Is dus hetzelfde verhaaltje dat die Haitian vertelt die Stenbokvrouw. De Stenbokvrouw is like, wow, oké, dat kan niet zo. Dat is een made-up story, dames en heren. En this is it. Dus, daarom die weeskal, want de weeskal is connected met de Stenbok son. En de weeskal is van hetzelfde Caribbean island als de ram. En de ram werkt op hetzelfde bedrijf als de Stenbokvrouw. En deze weeskal, de weeskal en deze ram is van hetzelfde Caribbean island, dat spreekt Creole. En die komt illegal in de Verenigde Staten zonder papier. En het is this illegal human smuggling operation wat de maakman run tussen de Caribbean Island en de Verenigde Staten. Dus, wat gebeurt nou, dames en heren? En dit is echt een waar verhaaltje. Deze Nigerian is in Nederland, is connected met een tweeling, de goede vriendin van de Stenbok. En Little Miss Rammensen vanuit de Caribbean Island vertelde hetzelfde verhaaltje wat de Nigerian in Nederland vertelde aan de tweeling. De Stenbok staan om te kijken en denken, oké. Dus zo is de illegal smuggling. Jullie zijn getraind aan één verhaaltje te creëren. Dus hoe, dames en heren, leg me uit dat jij in 2012 krijgt te weten ditzelfde verhaaltje van je beste vriendinnetje, nieuw vriendinnetje, vanuit de Verenigde Staten, oké. En dit is wat ik zeg tegen jullie. Nigerian ging naar de Verenigde Staten. Somehow ze krijgen een work visa of study visa. Ze gaat naar Amerika. In Amerika je kan getrouwd met een American. Je krijgt je Amerika. Daarom, dames en heren, ik getrouwd niet. Mijn vader altijd vertelt mij, je hoeft niet te gaan trouwen. Oké? En dit is wat ze doet. En zodra komt ze in Nederland. Omdat ze heeft zo'n jonge European man gevonden. En hetzelfde verhaaltje. Hoe kan een Nigerian hetzelfde verhaaltje vertellen in 2015, 16 aan die Stenbok beste vriendinnetje in Nederland. En dan in de jaar 2019 deze Caribbeanse Creole sprekende dame gaat hetzelfde verhaaltje vertellen. Dat kan niet.
human smuggle operation. Die trainen ze en die vertellen ze de verhaaltje wat ze moeten vertellen om jonge European man en American man te pakken met ditzelfde onzin. Oké? Nou, ik zeg tegen de tweeling, want de tweeling had mijn gebel in de Verenigde Staten. De tweeling was goede vrienden. En ik zeg tegen die tweeling, niet gaan trouwen met dat Nigerian. Omdat het is geen American, is een Nigerian. Nee, omdat ze zegt dat ze wil niet gaan zo wonen, ze moet gaan trouwen. Ik zeg, je hoeft niet te trouwen met haar, omdat ik weet, maar wanneer je houdt van je vrienden, je beschermt je vrienden, maar je mag het niet vertellen en op druk zetten. Ik zeg, luister, daar zijn heel veel mensen, je woont in het midden van Rotterdam, daar zijn heel veel mooie meiden, dat als je wil, een buitenlandersvrouw, daar is genoeg buitenlanders legaal mensen in Nederland, oké? Je hebt afkomstig Antilliën, je hebt afkomstig Suriname, je hebt afkomstig... Er is zoveel. Je hebt echt Amerikanen. En ik zegde, niet doen. Omdat ik had hetzelfde verhaaltje, maar ik kon het niet aan hem vertellen, omdat ik wil mijn vriend of mijn kennis beschermen. Dat is hetzelfde verhaaltje dat de Ram vertelt over dat en return naar Amerika. Maar toch, ze had geen papier aan iets. Is hetzelfde informatie wat de Nigerian nou vertelt. Nou, dames en heren, het is een zeer serious, problematic situatie. Dat is nou terechtgekomen in Nederland vanwege doordat deze mensen hebben de Belastingdienst heleboel geld opgenomen door de verbruikster van een Nederlandse persondata en informatie. Heel veel van deze dingen gebeurt en de Belastingdienst moet heel tijd even gaan spenderen om alle deze dingen uit te zoeken. Deze mensen zijn niet goed bezig. Er is zoveel human smuggling operation en jullie als Nederlandse, dat werkt keihard voor je geld, krijgt niet de juiste pond terug van je belasting, omdat deze illegal mensen hebben geld geprofiteerd van onze belastinggeld. Ik praat over niet alle buitenlandse mensen, ik praat over illegaal. Je hebt geen goede papier. Je gaat onder iemand anders papier in Nederland te komen. Die mensen. Oké? En die mensen met die verkeerverhaaltje wat ze vertellen. Jonge European om in Europa te komen. Onder mensen informatie en data. En onder mensen zijn geblokkeerd doordat deze illegal mensen gebruiken informatie. En jullie als Nederlandse, dat wordt keihard voor je cent, krijg je goede pound niet terug. Dames en heren, het is gebeurd. Dit is gebeurd. En het is fout omdat het kost de Belastingdienst, het kost de IRS, het kost u als een burgerlijke staat mens. De kost voor deze illegal smuggling operation, dat hebben invloed op onze maatschappij. Het wordt erger en erger en erger. Oké? Ik heb mijn zo'n leven in de problemen gebracht om deze illegal smuggling operation een onderzoek te doen voor 2,5 jaar, dames en heren. Het gebeurt. Dus dames en heren, volgende keer gaat je even op zoek voor een buitenlandse meisje. Je gaat naar opa, oma en krijgt de verhaaltje. Voordat je gaat toen ik iedereen ken, mijn familie, de familie, iedereen. Oké? Iedereen bracht ik naar de familie, iedereen. Hetzelfde verhaaltje, iedereen weet. Dames en heren, er zijn een smuggling, een international smuggling organization that neemt illegal mensen in ons land gebruiken, en this is it, this is wat ik zit te zeggen. Antillian krijgt de foute naam. Antillian had niks hier mee te maken, want ze gebruiken ook Antillian mensen naam.
En dan until je krijgt de schuld hier voor een situatie waar illegal mensen ging en gebruiken hun informatie. En this is it. It is de maatschappij wat we zitten nou in te leven. En mensen krijgen de schuld voor wat ze hebben niet gedaan. En deze mensen, want er is geen manier dat iemand 2015 kan aan iemand een goede kennis van mij vertelde hetzelfde verhaaltje. En dan zit ik in de Verenigde Staten waar iemand anders gaat hetzelfde verhaaltje. Nou, dames en heren, deze kleine meid, als een jongen belt mij, ik zeg ja, nou, en ze weet niet wat was PayPal en ze weet niet wat is Uncle Sam, nou, ik kan haar niet helpen, oké? Dus ze zit te lachen en dat. Dus nou, de vrouw terug naar Nederland, alleen om uit te vinden dat deze little criminal heeft de vrouw dat en informatie en heel veel belastinggeld genomen onder die vrouw naam. Nou, dames en heren, de IRS wil weten hoe deze vrouw en ook dat ze opgelicht, de IRS en Belastingdienst door te verbruiken de vrouw naam, zij wil ontmoeten Onkel Sam. Omdat, dames en heren, als je wil weten, als iemand is echt vanuit Amerika, luister nou, als jij bent geboren in Nederland en je weet niet wie is Prins Philip, dan je bent geen Nederlandse. Oké? En ik geef je, because Onkel Sam is gewoon een afkorting van iets anders in de Verenigde Staten. En als jij bent een American en jij weet niet wie is Onkel Sam, je bent geen American. Geloof me, oké? Dus jonge man out there, jullie Kreeft wordt zeer succesvol omdat jullie Kreeft overkomt een zeer oneerlijke situatie. Voor de rest van jullie Kreeft dat deze oneerlijke situatie waar mensen hebben je opgelicht en het probleem met de Leo, mensen nou recognize hoe een Leo en zijn vrouw is in Nederland teruggekomen. Sommige van jullie Leo that have some sort of a, sommige van jullie Kreeft that have some sort of a buitenlander Leo man. Je komt achter heleboel dingen. So now, deze meisje is nou kapot. Omdat mensen recognize dat een Scorpion couple in de Verenigde Staten, het helpt deze meisje om papier te geven van een vrouw dat werkt vroeger daar en gebruikt de papier om Nederlands Belastingdienst op te lichten. Dus ja, dames en heren, daar is criminals, oké? En ik zeg daar zijn mensen die oplicht jou en je moet met je ogen open op. Dus hier heb ze verdriet, maar het is haar probleem. Ze moet halen de sales even gaan teruggeven. Omdat Onkel Sam gaat even leren wie is Onkel Sam. Dus heel veel geld heeft die vrouw opgenomen onder een Nederlandse vrouw naam. En mensen nou recognize wat ze hebben gedaan. Hetzelfde voor een young Kreeft. Want nou, die heeft geconnect de dot en recognize die hele groep van buitenlandse criminalen. Dus dat komt uit. En mensen krijgen in zich en recognize. De hele team is hetzelfde verhaaltje dat ze vertellen. Dus dames en heren, een jonge man dat is op zoek naar buitenlanders vrouw. Als jij kan niet na dat vrouw buitenlanders ouder en vrienden en kennis ga even praten, dan vergeet het. Omdat niks wat ze zegt is waar. Oké, heel veel van jullie krijgen best wel je geld terug en dat is goed. This is de maand van abundance, gezondheid is goed en abundance is positief voor jullie Kreeft, gefaciliteerd. Een positieve maand voor jullie Kreeft. En heel veel van jullie dat was geblokkeerd. Het gaat nou lopen, het gaat lopen, het gaat lopen, het gaat lopen. En dit gaat goed komen. Nou, dames en heren, ik wens jullie een fijne maand. Oké, en alles gaat goed komen voor jullie Kreeft. Heel veel van jullie Kreeft. Mensen, kom uit of een oneerlijke situatie dat was gespeeld. Ik wens jullie een fijne maand. Namaste.